Moses Wijnberg, 25 jaar. Betje Wijnberg Jacobs, 22 jaar. Fred Gottlieb, 10 jaar. Karel Sanders, 20 jaar. We herdenken vandaag dat het 77 jaar geleden is dat hier de eerste grote deportatie van Joden uit Zwolle plaats heeft gevonden. Op de avond van 2 oktober, dus de dag ervoor, werden Joden in Zwolle aangekondigd om hier naar de gymzaal van het gymnasium te komen, om zich daar te verzamelen. En van daaruit zouden ze dan de volgende dag gedeporteerd worden naar Westerbork. En dat waren zo'n 80 mensen. En wie heeft het initiatief genomen om hier dit te organiseren? Dat is gedaan door het Gymnasium Celianum. Dat is de school die hier vroeger in zat. Zit nu niet meer in dit pand. Maar zij hebben het initiatief genomen een jaar of 10 geleden om hier dit mooie monument neer te zetten. Deze rozenboom. En daarna ook het initiatief om jaarlijks een herdenking te organiseren.